Haven wil milieuvriendelijker worden. Het is woensdag 2 oktober. Dit is Zeeland Nu. 110 miljoen voor pijpleidingen waterstof. Organisatie Intocht wil alleen met Zwarte Pieten. En er worden toch nog steeds meer reeën doodgereden. Dag dames en heren. North Seaport, de fusiehaven van Zeeland en Gent, wil 110 miljoen euro bij elkaar zien te krijgen voor een groot netwerk dat CO2 en waterstof door de havens pompt. Het havenbedrijf maakte dat vandaag bekend tijdens haar jaarcongres dat in het teken staat van vergroening. Tijdens het congres zijn ruim 450 politieke bestuurders en mensen van havenbedrijven bij elkaar om te praten over de stand van zaken in de havenwereld. De meeste uiteraard uit Zeeland en Vlaanderen. North Seaport ontstond 2 jaar geleden na een fusie tussen het Zeeuwse havenbedrijf Zeeland Seaports en het Gentse havenbedrijf. En daarmee kwamen ze samen meteen in de top 10 van Europese havens. In Terneuzen is ook Ariane Laforte. Ja, Ariane, dit congres staat dus in het teken van een omschakeling naar een groene haven. Hoe dan? Ja, met dat pakket van 110 miljoen euro. Buizen voor rest CO2, voor milieuvriendelijk waterstof. Zelf waterstof gaan maken. Versterking ook van het elektriciteitsnetwerk. Nou, dat CO2, ja, dat kennen we al. Rest CO2 dat van Yara naar de kassen op de Axelse vlakte gaat. Maar dat waterstof, dat is nieuw. Wat is waterstof? Als je waterstof, een brandbaar gas met zuurstof mengt, krijg je water. Maar je kunt het brandbare waterstof ook gebruiken om warmte op te wekken. Het is veel milieuvriendelijker dan aardgas, wat nu vaak wordt gebruikt, omdat bij de verbranding van waterstof geen CO2 vrijkomt. Maar waterstof kan ook als grondstof dienen. Bij kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil wordt waterstof met andere stoffen gemengd, waardoor ammoniak ontstaat, een van de belangrijkste onderdelen van kunstmest. Yara krijgt de waterstof van Dow. Hier komt waterstof binnen op ons terrein door de pijpleiding die je ziet. Die gaat onder de grond en die komt bij Dow weer boven de grond. Dow heeft waterstof over vanuit hun processen. Dat gebruikten ze eerst als brandstof en wij gebruiken dat als grondstof. Dus wij nemen de waterstof van Dow in en gebruiken dat hier in ons proces om kunstmest te maken. Maar is het dan voor jullie ook goedkoper op deze manier? Je moet uiteindelijk de investering die gedaan wordt, die moet terugverdiend worden. Maar het gaat hier vooral om de milieuvoordelen. Als je kijkt naar de economische voordelen, ja, we gaan hier niet echt heel veel winst op maken. Maar het gaat ook om het milieu. Ja, Ariane, dat pijpleidingennetwerk kost dus 110 miljoen euro. Dat is een groot bedrag. Gaat North Seaport dat allemaal zelf betalen? Nee, ze zoeken natuurlijk partners, overheden, havenbedrijven, Brussel. Allemaal partijen die natuurlijk gebaat zijn bij een vergroening van zo'n havengebied als North Seaport. Het is natuurlijk wel de vraag dat met dat nieuwe buizenstelsel, ja, hoe het havengebied, of het ook inderdaad zo'n buizenstelselparadijs gaat worden. Veel van de buizen zullen uiteindelijk onder de grond liggen, dus niet in het zicht van de mensen. Waarvoor het wel belangrijk is dat we het havengebied zoals we het nu kennen, met bedrijvigheid, ook zo houden. Inclusief de werkgelegenheid die eraan gekoppeld is. Dus die buizen die zien we niet, maar zijn wel ontzettend belangrijk. Dit gebied moet dus absoluut de waterstofhub worden van de Benelux. En met de spelers in onze haven, de kennis van onze haven en de bijkomende spelers zoals GasUnie en Fluxys denken we ook dat we dit tot stand kunnen brengen. Bij de Sinterklaasintocht in Middelburg zijn dit jaar alleen roetveegpieten en geen zwarte pieten meer, net als bij het Sinterklaasjournaal. Dat heeft de gemeente besloten. Maar de organisatie van de intocht wil naast de roetveegpieten ook gewoon zwarte pieten meenemen en beraadt zich of ze nog wel door willen gaan. Er volgt overleg, maar als het gemeentebestuur vasthoudt aan alleen roetveegpieten, dan moet het op zoek naar een andere organisator voor de intocht op 16 november. Aan drugscriminaliteit meewerken, dat doet toch niemand? Nou, wel dus, bleek vandaag op de markt in Terneuzen. Theatergezelschap Het Zuidelijk Toneel vroeg marktgangers mee te helpen gedumpt drugsafval te verplaatsen. En dat riep minder weerstand op dan je zou denken. Heel fijn dat u naast uw visje ook nog eventjes, voordat ze na gaan denken van wat is dit eigenlijk, denken ze, deze mensen vragen om hulp. Ik ga ze gewoon even helpen sjouwen. En dan gaandeweg hoor je vaak wel wat kwartjes vallen van, ja maar wacht, wat ben ik aan het doen? Ik sta hier totaal niet achter en nu word ik boos. Ik vind dat niet verantwoord.
Het gezelschap wil op deze manier aandacht vragen voor hun voorstelling De Achterkant van Zeeland. Over criminaliteit die ongemerkt verweven is met het leven van alle dag. Ja, dat het bij wijze van spreken iedereen zou kunnen overkomen, net als vandaag hier op het plein. De jaarlijkse kinderboekenweek is begonnen. Basisscholen in heel Zeeland vierden dat groots. Zo ook de Acaciahof in Middelburg. Die hadden wel iets heel speciaals bedacht om de week af te trappen. We hebben hierdoor net een flashmob gedaan. Dus gingen we lopen over de markt en moest je gaan zitten. En dan gingen we lezen en dan moest je in één keer het dansje doen van de kinderboekenweek. De kinderboekenweek is er eigenlijk zodat mensen meer gaan lezen, kinderen en ouders. En het dansje ging eigenlijk over dat je reist mee en dat ze op vakantie heel veel lekkere dingen mogen. En als ze dan weer in Nederland zijn, is alles weer normaal. Lieselotte van den Berg was vorig jaar de snelste vrouw in de kustmarathon. De atlete uit Zoeterwouderdorp staat dit jaar weer aan de start en heeft ambitieuze plannen, want die overwinning smaakte naar meer. Het is natuurlijk een hele mooie dag eigenlijk wel en het klopte allemaal precies. Uiteindelijk heb ik tegen het eind wel gehoord dat ik 6 minuten voorsprong had. Nou ja, dan moet je dat toch ook maar wel geloven en dat geloofde ik in de wedstrijd niet. En je moet het vasthouden. En nou ja, dat is gelukt, dus ik was wel heel erg blij met hem gewonnen te hebben. Mijn ouders komen uit Zeeland en ik ben daar eigenlijk natuurlijk altijd naar de familie op bezoek geweest. En ja, als je richting de stormvloedkering rijdt, dan is het, ja, hier is het. Eén ding valt meteen op als je Lieselotte van den Berg ziet hardlopen. Want hoe lang is die paardenstaart nou? Inmiddels volgens mij echt tot nu tot voorbij mijn broekje, zeg maar. Ja, ik heb niet gemeten, geen idee. Heb je daar geen last van tijdens het lopen? Nee, het is mijn zweep. Die is elke keer dat klapje harder. Van den Berg kan dit jaar weer flinke concurrentie verwachten voor de kustmarathon. Maar haar persoonlijke doelen zijn duidelijk. Ik heb in mijn hoofd dat ik heel graag natuurlijk weer wil winnen. Ik heb het parcoursrecord in mijn hoofd. Daar heb ik in principe met mijn trainer ook wel nu het schema op gebaseerd. Maar ja, de omstandigheden bepalen, het tij bepaalt, de wind bepaalt. Hoe ben je zelf die dag? Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Nou ja, winnen is natuurlijk ook wel een grote voldoening. Tevreden zijn is ook een hele grote voldoening. Dus ja, we moeten het... Ik weet het echt niet. Steeds vaker worden er reeën aangereden in onze provincie, ondanks alle maatregelen die worden getroffen. Dat blijkt uit cijfers van Faunabeheereenheid Zeeland. In heel 2018 werden bijna 190 aanrijdingen gemeld en in de eerste 9 maanden van dit jaar kwamen er bijna net zoveel meldingen binnen. En de stijging zou hier ook groter zijn dan in de rest van Nederland. Het is eigenlijk omdat Zeeland nog een van de weinige provincies is waar de populatie nog echt groeiend is. Afgelopen jaren werden er daarom al veel maatregelen getroffen. Het plaatsen van waarschuwingsborden, het maaien van bermen voor een beter zicht, maar ook deze reflectoren vind je op veel plekken langs de weg. Je ziet dat ze een beetje schuin staan. Die koplamp die schijnt op de reflector en die reflector die weerkaatst in een hoek, weerkaatst die het licht richting het veld. En dat geeft een remmende werking voor reeën. En ook mogen er in bepaalde gebieden reeën worden afgeschoten. Dat gebeurt gecontroleerd, dus maar een aantal dieren per gebied. Toch worden er steeds vaker reeën aangereden. Zeker op de Philipsdam is het regelmatig raak. Aan beide zijdes van de dam vind je leefgebieden van de dieren. Die weg die ligt hoger, dus ze komen het talud op en in één keer staan ze op de weg. En als jij met 100 daar rijdt, ja, dan wordt het wel heel moeilijk om nog te reageren. Ons advies is dan ook om eigenlijk niet te reageren, in de zin van dat klinkt heel vreemd, maar ga niet aan het stuur trekken, ga niet remmen, want dan krijg je veel erger ongelukken dan dat je een botsing hebt met een dier.
Hannelore Struijs bekeek de cijfers. Ja, Hannelore, dit jaar dus al net zoveel aanrijdingen als vorig jaar. We hebben nog 3 maanden te gaan. En nou is normaal gesproken oktober ook een maand waarin veel aanrijdingen zijn. Hoe zit dat? Ja, er zijn eigenlijk een paar pieken per jaar. Dat er veel herten worden aangereden. En dat komt eigenlijk omdat herten zijn geen groepsdieren. Maar in de winter gaan ze zich wel groeperen. Want ze kunnen veel beter overleven in een kudde. En deze maand maken ze zich op voor de winter. Dus gaan ze soortgenoten zoeken. Nou, in het voorjaar dan gaan ze juist uit elkaar. Dan zoeken ze weer voedsel ergens anders op het Zeeuwse landschap. Dan bewegen ze zich meer. Ja, en in juli en augustus dan gaan de mannetjes op zoek naar de vrouwtjes. En dan is het paringstijd. Ja, en hoe meer ze bewegen over het landschap, hoe meer aanrijdingen er zijn eigenlijk. Nou zegt hij, beter geen onverwachte manoeuvres maken. Als je nou toch een hert hebt aangereden, wat moet je dan eigenlijk doen? Ja, heel veel mensen weten het niet, maar je bent wettelijk verplicht om het te melden. Dus je kunt het nummer 0900 8844 bellen. Dat is het nummer als er geen nood is, maar je wel de politie wil bereiken. Ja, en zij sturen dan een boswachter. Nou, Paul Corbijn uit Vrouwenpolder, die maakt het mee. Je kan hem zomaar onder je auto krijgen. Het is zo gebeurd, hè. Je ziet hem niet aankomen en hij sprong vanaf de Veersterdam. En over het hekwerk heen, over de vangrail. En ja, dan frontaal onder je auto. Ja, dan ben je klaar. Dat gebeurde hier op de Ventweg naast de N57. 'S Avonds is het hier rustig en durven de dieren de weg over te steken. Bijvoorbeeld richting natuurgebied De Schotsman. Deze woog dan ongeveer, ik geloof, 42 kilo of zo. Ja, dat is toch een impact als je daar... En ik denk zeker als je op de hoofdrijbaan rijdt en je rijdt er 100... en die springt op je vooruit, ja, dan ligt hij achter in je auto samen met jou, denk ik. En dan moet je nog maar zien of je het kunt navertellen natuurlijk. Gelukkig reed Paul niet hard en was er voornamelijk blikschade aan de auto. Maar het dier, dat kwam er helaas minder goed vanaf. Het beest laat je niet zomaar liggen en lijden, zou ik maar zeggen. Dus gelijk even naar 112 gebeld. En goed, die zei dat je dan eigenlijk een speciaal nummer moet draaien. Maar goed, de boswachter was gewaarschuwd en die kwam 10 minuten later en dan hebben we hem afgeschoten, zeg maar. De boswachter neemt ze normaal mee, maar goed, ik ben zelf ook slager, dus hij zei je mag hem hebben. Dus die hebben we lekker zelf opgegeten. Dus, Dat was een geluk bij een ongeluk dan eigenlijk? Ja, precies. Van een nood een deugd maken, hè, zeg maar, noemen ze dat. Een stevige noordwestelijke wind vandaag. Er trok af en toe een bui over. Verder ook regelmatig zon, maar toch werd het maar een graad of 14. Morgen minder wind, wel meer bewolking en ook weer kans op buien, vooral in de ochtend. In Zeeland 100% verkeersveilig. Gaat het zo meteen over rijden met campers en caravans. En dan hebben we hier een parkeerterreintje. En dan is het de bedoeling dat we hier zo meteen gaan parkeren. De schrik van iedere camperrijder. En zeker van mij. Oh, moet dat nou? Waar? Op dit veldje? Op dit veldje, ja. Oh jee, nou moet ik zenuwachtig, want als het niet lukt moet ik achteruit. Juist. Ja, dat is nu. En aansluitend het uitgebreide weerbericht. Fijne avond.